Goedenavond mensen, we zijn hier in Lensheuvel. Vandaag de derde dag, we vertrekken hier uit Lensheuvel. En het wordt een leuke dag, want het is schitterend weer. Iedereen heeft er zin in en we gaan nu verslag doen van hoe het allemaal verloopt. Wij zijn de opa en oma, want papa en de mama kunnen vandaag niet. En hebben papa en mama, die kunnen niet, hebben die goed gelopen en hebben die blaren onder de voeten? Nee, maar de kinderen ook niet. Nee. En dus jullie gaan vandaag ervaren hoe het voor jullie is? Ja. Heel veel succes. Dankjewel. Goedenavond allemaal. Fijn dat jullie er allemaal weer zijn. De 10 kilometer mag gaan vertrekken. We staan hier bij Tim Schalks, een bekendheid in Boksel, een grote zanger. Tim, wat doe jij hier bij de avondvierdaagse? Nou, ik ben gezellig met mijn kinderen aan het lopen. Met mijn zoon en met mijn dochter. Hoe vaak heb je dat al gedaan? Vandaag is de eerste keer, maar ik loop zelf de Nijmeegse Vierdaagse en de 80 van de Langstraat. Dus een kleine training is wel passend, denk ik. Mag ik iets vragen? Want we zijn van Dommeland, Omroep Dommeland. En wij proberen toch wat te weten te komen hoe jullie het vinden hier. Ik vind het reuze gezellig. Alleen maar gezellig, want je moet hier een kinderwagen meenemen. Ja, dat wel. Maar het is wel gezellig. Zij vindt het leuk, daar doen we het voor, hè? Voor de kindjes. Hoeveel? Hoeveel kilometer? Vijf. Succes, hè? Dankjewel. Jullie ook. Hey, toppie! Filmen we natuurlijk vandaag de derde dag. Hè? Ja. Ik zou eigenlijk ook wel zo willen meegaan. Ik ook. Die hebben ze niet in mijn maat. Maar de 5 kilometer? 5 kilometer. En dan met hoeveel kinderen? Met de kleuterklas. Dus die groep 3? Nee, groep 2. Groep 2. En dan lopen er nou een stuk of 5, 6 van mee volgens mij. Ja. Zal ik Patrick aan meenemen? Yeah, woehoe! Welke school? De Vorspoel. Nou, gefeliciteerd dat jij dat je mee kunt lopen met die kinderen allemaal. Ja, zeker. Dat is echt een eer om met ze mee te mogen lopen zelfs. Ja. En hoeveel kinderen doen er mee? 2. Eentje loopt de 5 en de andere die loopt al een heel eind naar voren, die loopt de 10 kilometer. Maar als ze naar voren lopen, dan lopen ze de 5. Ja, en hier moet, ja die, hier zal moet... die zal wel links afgeslagen zijn. Oké, goed zo. Succes verder. Ja, dankjewel. Met hoeveel kinderen zijn jullie hier? Eentje. En kun je het allemaal een beetje volhouden met de derde dag? Jazeker. En zijn er geen blaren? Nee. Zijn er geen blaren? En denk je, hoe kijk je tegen het weer aan zo? Ja, goed te doen zo, hè. Niet te warm? Nee, lekker. En denk je dat je morgen haalt? Ja, het zal erom houden. Het gaat niet om jou, maar het gaat om de kinderen. Hè? Ja, daar haalt hij wel. Voor de 10 kilometer moet je 10 kilometer moet je dit doen. Mag ik even iets vragen hier? Wat is hier aan de hand? Ja, we zijn hier van de Omroep Dommeland en we willen even horen wat hier aan de hand is, want het ziet er ernstig uit. Aan het slachtoffer vragen. Hoe is het hier? Ik heb gewoon een blaartje. Alleen maar een blaartje? Ja. Vind je het erg? Nee.
Denk je dat je wel door kunt? En oma, hoe vindt hij het? Oma vindt het hartstikke leuk natuurlijk. Dat dit gebeurt toch niet? Nee, het lopen. Hou je het vol? Tuurlijk. Ik zal wel eens tegen de kinderen zeggen dat het niet verwacht. Het is wel genieten zo met dit weer. Hè? Schitterend, we hadden toch niet beter kunnen treffen. Met de pet op? Met de pet op, ja. Hè. En de kindjes? En de kleinkinderen bij ons. De kleinkinderen erbij. En de dochter bij ons. En de dochter? Dus met de hele familie. Het is een familie-evenement geworden. Ja, heel leuk. En vandaag kon opa en morgen kan oma. Dus we wisselen wel om de dag. Hè. Mag ik even iets vragen? Want jij gaat er wel als een enorme snelheid vandoor, hè? Dat klopt. En hoe komt dat? Ik heb ook een 17 jaar Vierdaags gedaan in Nijmegen, maar dat doe ik nou niet meer. Maar... Oh? Ja. En hoe komt dat? Ja, trainen. Wat zei trainen? Je traint te weinig. Ja, dat hoeft Vierdaags in Nijmegen doe ik nou niet, maar dat heb ik al 17 jaar gedaan, ja. Hoeveel keer lopen jullie nou mee? 5 kilometer en vandaag is de derde keer. En volgend jaar weer? Ja, lekker. Ja, ja. Gezellig zo, hè? Gezellig, ja, met de mensen en En van welke school zijn jullie? Beemden, de Beemden. En met hoeveel kinderen? Aan de kant, Julia. Heel veel. Heel veel? Heel veel. Okay. Want, hoe vind jij het om hier zo te lopen? Is het de derde dag voor jou? Ja. Ja? Hoeveel afstand loop jij? 5. Zou je ook 10 kunnen lopen? Nou, ik heb dat gisteren gedaan, maar ik had echt pijn. Oké, dus je bent gaan veranderen. Nou, succes dan, hè? Ik vind dat jij een hele mooie pet op hebt en een mooie bril. Ja. Laat hem maar zien aan de mensen. Ja, meneer, ik heb hem net al op de kamer. Kom. Kunnen jullie ook zingen? Ja! Wat zingen jullie dan? We hebben een potje met vets. Potje vet. Op de tafel gezet. Tiende couplets. Potje vet. Op de tafel gezet. Goed zo. Zijn dit nou de kleuren van oranje? Jazeker. En ik bedoel van de... Theresia school. We staan nu op de 5 kilometer rustplaats. Je ziet dat er nog steeds mensen binnenkomen. Het is echt een drukte van je welste. Het is fantastisch weer en het is verschrikkelijk gezellig. We hebben nu nog de helft van de route af te leggen, maar dat gaat zeker lukken. Er zijn er een paar die het moeilijk hebben, maar de Bikkels die halen het, dat weten we zeker. Ik zie daar een drukte van je welste en hier niemand. Hoe komt dat? Ze zijn nog niet binnen. Ze moeten nog komen. Lopen ze bij de spelers hier altijd achteraan? Nee, van de week waren ze gewoon iedere keer als eerste. Oh, daar komen de eerste aan. Vind je het allemaal lekker? Ja. En ben je nog niet moe? Wel. En hoeveel kilometer heb je gelopen? Volgens mij 2,5. 2,5 kilometer. En dan moet je nou nog een keer 2,5. Ja! Met hoeveel kinderen ben je hier? Met 2. En in welke leeftijd? 6 en 10. En hoe heet ze? Maro en Chiara. Vinden jullie het leuk hier? Ja. Beetje harder? Ja! Hebben jullie ook al gezongen? Foto.
uitvallers? Bij ons niet. Nee. Nee. Met hoeveel kinderen waren jullie? Ik heb geen flauw idee. Maar hier doet bijna heel de school mee. En welke school is dat dan? De Theresia school. Oh, dan zijn we nu dichtbij, hè? Een thuiswedstrijd, hè? Ja. Hoe is het gegaan? Vraag maar, hè? Hoe is het gegaan? Goed. En hoeveel heb jij gelopen? Vijf kilometer, hè? 5 kilometer. Dat is wel heel ver, hè? Nou is je ook wel moe, hè? En durven jullie morgen nog verder te lopen? Ja. Ja. Dit was dan dag 3 van de avondvierdaagse in Woksel. Morgen dag 4, de afsluiting. Goedemorgen. En laten wij hopen dat iedereen ook weer aankomt.